Hallo allemaal, leuk dat jullie er allemaal weer zijn bij deze vierde editie weer van Afterwork Creativity. Voor de mensen die mij nog niet kennen, mijn naam is Nikki Saliha. Ik ben afgestudeerd als illustrator aan Artes in Zwolle. En normaal gesproken geef ik ook workshops in winkels ook waar vaak stelmateriaal verkocht wordt. Maar ja, deze tijd gaat het natuurlijk iets lastiger. Vandaar dat wij het op deze manier doen. Hoi Anita. Ja, in ieder geval leuk dat jullie allemaal weer kijken. Hou er wel rekening mee, het is een livestream. Dus we hebben een beetje vertraging. Ik zal zoveel mogelijk ook als jullie vragen hebben, jullie antwoord geven. Hey de view, leuk dat jullie ook weer kijken. En nou, we zouden eigenlijk aan de slag gaan met verzoekjes. Nou hebben wij best wel wat verzoekjes binnengekregen. En ik dacht, weet je, we pakken er gewoon één uit. En die gaan we even goed belichten. Dus vandaag gaan we aan de slag met urban sketching. En dat is heel erg leuk. En normaal gesproken doe je natuurlijk ook lekker buiten. Maar het is nu koud, dus vandaar dat ik ook in het werkboekje een foto heb gebruikt. Om jullie uit te leggen hoe je zoiets zou kunnen opzetten. En aan het einde van deze urban sketching gaan we natuurlijk bekendmaken wie de grote grafietset heeft gewonnen. Ik heb een bakje met allemaal verschillende namen erin zitten. Dus aan het einde kiezen we daar eentje uit. Dus blijf vooral tot het einde kijken. En dan gaan we nu aan de slag. Ik zal eerst even vertellen welke materialen we gaan gebruiken. We gebruiken de volgende materialen. Ik heb ervoor gekozen om een 4B grafietkrijt ook te gebruiken. En dat heb ik eigenlijk expres gedaan omdat het wat groter is. Dan ga je niet echt zo verliezen in de details. Het is echt gewoon leuk even de essentie om dat neer te zetten. Daarbij gaan we ook gebruik maken van de aquarel grafietpotloden. De HB, de 2B en de 4B gaan we daarvoor gebruiken. En we maken ook gebruik van de waterbrush, waterpenseel. Dus dat zijn de verschillende materialen. Het is ook wel goed om een gummetje erbij te gebruiken. Het kan zijn dat ik weer misschien iets te snel ga. Je kan deze livestream kan je altijd gewoon terugkijken. Gewoon op je eigen tempo. En het werkboekje is gewoon te downloaden. Dus hou die gewoon erbij. Goed als referentie. Dan gaan we nu aan de slag. Normaal gesproken, als ik teken, dan begin ik gewoon eigenlijk bovenaan bij een punt. En dan werk ik het zo verder uit naar beneden. Maar natuurlijk voor jullie is dat misschien wel wat lastiger. Dus we gaan even een klein perspectieflesje doen voordat we gaan beginnen. En urban sketching is heel erg leuk. Is een beetje zo rond 2006 is dat zo gestart en heeft het ook echt die naam gekregen. Dat mensen ook echt de stad in gingen en daar gewoon lekker gingen tekenen. Dus er zijn er heel veel groepen ontstaan. In Nederland heb je die ook. Dus als je het leuk vindt, dan kan je dus met meerdere mensen dus gezellig buiten gaan tekenen. Mits het wel weer kan natuurlijk. En als het ook niet meer zo koud is, want het is best wel fris. Maar we beginnen even met een kleine perspectiefles. Ik heb hier een afbeelding. Het makkelijkste is als je recht voor een gebouw gaat zitten. Want dan zie je ook dat de lijnen dus allemaal best wel goed recht lopen. En dat is gewoon een hele simpele manier om gebouwen eigenlijk te tekenen. Maar als je iets gaat verschuiven, dan heb je iets meer dat je meerdere vlakken van het gebouw dus ook ziet. En dan zie je ook, als je die lijnen zo doortrekt, dat de lijnen niet meer recht lopen, maar dat ze schuiner lopen. En als je al deze punten van dit gebouw dus door zou trekken, dan kom je uit bij een verdwijnpunt, zo noemen we dat. Al die lijnen gaan naar één punt. En dat is natuurlijk ook zo voor de andere kant van het gebouw.
En nou, zo zie je ook dus dat die lijnen dus wat schuiner lopen. Als je die twee punten nou met elkaar verbindt, zoals je hier ook kunt zien, dan is dit de horizon. Dat is eigenlijk het punt wat mijn ooghoogte ook is. Dus als jij groter bent dan ik of kleiner, dan zal je oogpunt dus ietsjes anders liggen dan hier afgebeeld. Maar dit is wel heel fijn om zo je hele gebouw bijvoorbeeld uit te meten. En dit noemen wij ook, omdat het twee punten zijn, noemen we het ook twee puntperspectief. En deze manier is ook een lijnperspectief. Zo wordt dat eigenlijk genoemd. Nou met urban sketching hoef je natuurlijk niet alles helemaal zo recht toe recht aan uit te meten. Maar het kan je wel een beetje een houvast geven hoe bepaalde lijnen kunnen lopen. Want als ik ook in ga zoomen, dan zie je ook dat eigenlijk, als je goed kijkt naar mijn oogpunt, dat alles wat daarboven zit, dat die lijnen wat meer schuin naar beneden lopen. En alles wat onder mijn oogpunt zit, dat wat meer schuin omhoog loopt. Dus dat is even een goede houvast voor jezelf van hoe bepaalde lijnen dus kunnen lopen. En normaal gesproken, als je dus in de stad zit bijvoorbeeld, dan kan je dus je oogpunt meten, je eigen ooghoogte. Dat is wel, daarom zie je heel veel kunstenaars ook dit doen zo. Zo een potloodje zo ervoor houden, dus eigenlijk op ooghoogte. En wat ik vaak doe is, ik duw mijn schouder eigenlijk tegen mijn oor aan. En ik hou het zo voor mijn oog. Dan weet ik ongeveer wat mijn ooghoogte is. En die lijn kan je dan bijvoorbeeld al in schetsen. Ik zal even uitzoomen. Nou, als je voor zo'n gebouw zit, dan begin je eigenlijk eerst met de grote vlakken eigenlijk op te zetten. En daarvoor heb ik dus ook het 4B grafietkrijt heb ik nu ook voor me liggen. En het is eigenlijk ook een kwestie van heel goed kijken. Kijk eigenlijk wat je ziet en hoe de lijnen eigenlijk zo lopen. En het hoeft allemaal niet perfect. Het mag ook een beetje, de lijnen hoeven niet echt aan elkaar aangesloten te zitten. Het mag wel lekker een beetje speels. En daarom heb ik dus ook een wat groter krijt gepakt. Dat het allemaal wat groffer eruit mag zien. Dus waar we mee beginnen is, we beginnen eigenlijk met de grote vlakken. Wat je dus ook in het werkboekje kan zien. Nou, dus we schetsen eigenlijk de grote vormen. Schetsen we eigenlijk erin. Nou, je ziet dus de zijkanten van het gebouw. Dat loopt ongeveer zoiets. En het is ook een goede oefening voor jezelf om gewoon even een keer een blaadje erbij te pakken, gewoon een klapblaadje. En dan gewoon even te oefenen met rechte lijnen zetten. En lijnen bijvoorbeeld naar de zijkant. Ik zal hem even wat meer uitzoomen. Kun je het geheel zien. En zo het loopt een klein beetje scheef zo aan de bovenkant. Dus dat schetsen we er ook gewoon in. Nou, we zeiden net ook, alles wat aan de onderkant zit, loopt weer wat meer omhoog. Dus die lijn ongeveer zo. En het is maar een schets. Hou je schets altijd licht, zodat je het altijd nog aan kunt passen of uit kan gummen. En dus zo rustig je basisvormen op te zetten. Nou, er zit er een stuk boven. Nou, die heeft zo'n beetje zo'n boogje. Het is misschien ook goed om die cirkel al een beetje daarin te zetten, van wat daar bovenop zit. Dat doen we ook aan de andere kant. En het is gewoon echt lekker een beetje aftasten. Het hoeft allemaal niet secuur te zijn. Nou, dit is dan het grote stuk. Nou, je zie je dus dat hier die voorgevel, dat het hier ongeveer zo naar boven gaat lopen. En dan zit er zo'n mooie ronding zit daar bovenop. Ik hou mijn schets altijd best wel licht. Ik zal wel ietsjes inzoomen, dan zien jullie het ook wel ietsjes meer. Dat is wel goed te zien. Joan, ik volg. Nou, goed dat je al goed die tips zo hebt meegekregen. Ga er ook lekker mee aan de slag. Dan gaan we naar de andere kant van het gebouw. Dat loopt ongeveer tot hier. En je ziet ook dat, kijk, normaal gesproken loopt het dus wat meer zo. Maar het gebouw, dat loopt ietsjes zo naar onderen. Het loopt zeg maar naar beneden wat meer af. Dus het is niet echt een rechte lijn. Maar voor nu is deze lijn wel even prima.
Hier zit ook weer een kleine ronding boven. Dus dat schets je er ook in. Ook weer aan de andere kant. En dan zit hier, kan ik goed als je naar de foto kijkt, zie je hier ongeveer bij dat rondje, zie je dat daar het dak begint. En dan komt hij ongeveer hier zo terecht. Dus dan trek je zo een lijn. Dan heel zachtjes, heel voorzichtig, een beetje aftasten. Gewoon dat je de grote vormen een beetje zo hebt staan. Nou, dat is alweer de eerste stap. Nu hebben wij alweer het gebouw goed opgezet. Dan gaan we de ramen en de deur bijvoorbeeld gaan we erin zetten. Dat is een goede tip. Je ziet ook dat als je goed naar de foto kijkt, zie je ook dat hier dus ergens een cirkeltje zit. Die schetsen we er gewoon zo in. En hier ergens zit een klein raampje. Die plaatsen we ook. En je hoeft helemaal niet hard te drukken met je grafietkrijt. Gewoon heel zachtjes eroverheen strijken. Hij ligt ook ietsje zwaarder in de hand. Vind ik zelf ook altijd wel heel erg fijn. En voor de mensen die niet verder kunnen kijken, het is altijd weer terug te kijken deze livestream. Dus kan je gewoon rustig op je eigen gemakje daarmee aan de slag. Je ziet ongeveer dat de ramen hier zo in het midden, dat die gelijk lopen met deze lijn. Dus ik trek hem eventjes door. Dan weet je ongeveer, nou hier tussen bevinden de volgende ramen. En wat ik alvast doe, is ik schets een lijn. Ziet je trekt hem weer ietsje schuiner. Daar komt ongeveer het eerste raampartij en de tweede raampartij. Nou, dat zal ongeveer hier komen. En dan zitten hier dus die boogjes erin. En hier andere boogjes. Het is gewoon een kwestie van goed kijken. Kijk gewoon goed naar het gebouw. Wat zie je eigenlijk? En hoe lopen die vormen? En dat plaats je erin. Dit is ongeveer de eerste raampartij zou moeten komen. Je kan het gebouw eventueel ook nog een beetje in vlakken verdelen. Nou, hier ongeveer komt het bovenstukje. Dit is ook een heel mooi gebouw. Ik vind het zelf ook heel erg leuk om de stad in te gaan. En gewoon te kijken van, hé, waar gaat mijn hart sneller van kloppen? En dat probeer ik dan op mijn manier zo vast te leggen. Nou, hier zit dan de gevel zo aan de onderkant. En je ziet ook dat er eigenlijk wat meer ruimte bijvoorbeeld aan de onderkant erbij zou mogen. Nou, omdat het nog een schets is, kan je het altijd nog een klein stukje verlengen. En zo nog erin zetten. Daarom is de schets gewoon heel fijn. Kun je altijd nog aanpassen. Nou, hier ongeveer op de zijkant van de paal. Hier zit een cirkel. Hier zit de deur. En hier zit dan een grote raampartij. Nou, en hieronder, onder dit raam, op de foto zie je dat heel goed, zit nog een klein boogje. Waar nog kleine steentjes ook, witte steentjes op zitten. Dus die schetsen we er ook gewoon in. We weten ongeveer waar het raam moet beginnen. En op de raampartij zie je ook deze lijn van het eerste raam wat we hebben gezet. Kan je dus eigenlijk gewoon doortrekken voor het volgende raam. En met Urban Sketching is het gewoon echt een beetje de essentie van het gebouw weergeven. Als we de ramen al erin zitten, dan gaan we naar de andere kant. Je ziet ongeveer dat er een witte streep hier bovenaan zit. Dan zit er nog eentje en dat begint ongeveer bij deze boog.
Dus dan kan je goed zien van oké, nou, daar komt de volgende streep. En dan gaan we hier kleine portiekjes met luikjes erin zetten. En ik hou het gewoon heel lichtjes. En stel je voor, je komt toch iets wat ruimte tekort, kan je het altijd weer het gebouw nog ietsjes breder maken. Dan zit daar dus een streep onder. En dan begint de volgende raampartij. Nou, je ziet dat die ongeveer hier halverwege de raam hier gaat beginnen. Dus dan zet je weer een hulplijntje. Nou, je weet, het gaat wat schuiner naar beneden. Dus dat hou je dan ook weer aan. Het loopt ongeveer tot onderaan de raampartij hier. Dus dat schets je dan ook weer in. Dan weet je ongeveer, nou, tot zover ongeveer moet mijn raam lopen. En je kan die lijns weer doortrekken. Dan zit hier nog 2 kleine raampjes. Gewoon simpele vormen erin zetten. En dan hebben we hieronder, hebben we eigenlijk heel laag. Het is eigenlijk wel heel grappig als je daar ook in het echt langs loopt in Zwolle. Ik woon in Zwolle, vandaar ook dat ik dit gebouw heb gekozen. Dan is het, zijn het hele lage raampjes. En ik heb het even ook nog opgezocht. Het kan dus zijn dat hier dus water langs heeft gelopen, heel vroeger. En dat mensen dus met de boot, met een bootje zo er langs hebben kunnen varen. En dat ze zo uit de raampartij dingen gingen verkopen. Dat is eigenlijk wel grappig, een beetje geschiedenis ook erbij. Ja, zo hebben we de opzet van het gebouw hebben we staan. Gewoon heel lichtjes. Nu we dat hebben gedaan, doe ik een klein beetje van de straatomgeving gaan we daarbij intekenen. Nou, op de foto is ook te zien dus dat hier een niet parkeerbord zit. Die schetsen we er ook gewoon in. Zo op deze manier. Ik zal even wat meer inzoomen. Die schets je er zo in. Nou, er zitten daar wegwijsborden. Schets je er ook in. Je ziet ongeveer tot boven die raampartij dat het daar ongeveer uitkomt. En het is ook heel leuk als je dus buiten zit te tekenen. Dan gaan er altijd mensen dan meekijken wat je eigenlijk aan het doen bent. En zo kom je heel veel leuke contacten kom je ook zo tegen. Er zit er nog een informatiezuil zit ernaast. Schetsen we er ook gewoon in. Gewoon simpele vormen. En daarnaast staat een hele mooie lantaarnpaal. Nou, je kan ongeveer zien op de foto ook dat de lantaarnpaal ongeveer op deze hoogte terecht komt. Daarom is het gewoon altijd goed om even te kijken van oké, nou, tot hoe ver komt die ongeveer. Een beetje ongeveer waar die moet komen zitten. En het leuke aan grafietpotlood is dat je dus, of grafietkrijt, is dat je dus niet heel gedetailleerd kan werken. En dat een klein streepje of een scribble al een verdikking aan kan geven. Nu doe ik nog een klein beetje op de straat, dus de gebouwen aan de achterkant erbij. Ik vind het altijd wel leuk om dat toe te voegen. Geeft toch net iets meer karakter aan je tekening. En je ziet ook op het plaatje dat hier ongeveer de gebouwen beginnen. En zo kan je dus, hoef je alleen maar in één rechte lijn, gewoon heel lichtjes, zo de gebouwen aan de bovenkant zo te volgen. En zo hebben wij eigenlijk al bijna een straat eigenlijk ook al neergezet. Het leuke is, je hoeft ook niet echt alles te tekenen, alle details. Gewoon de suggestie wekken doet al heel erg veel. Dus je vult dit zelf eigenlijk al op alsof daar gebouwen zouden moeten staan. Je kan bijvoorbeeld ook nog de rest van de straat zo weergeven.
krijg je ook echt wat meer diepte zo in je tekening. Goedenavond Tineke, leuk dat je ook meekijkt. Wat we nu gaan doen, is we gaan het gebouw wat meer aanzetten. Als je zoiets hebt van, nou mijn schets ziet er nu wel oké uit, het klopt zo enigszins wel, dan kunnen we dus met de grafietkrijt kunnen we wat meer aan gaan zetten. En zoals ik al zei, het hoeven dus niet echt, het mag een beetje, ja, hoe moet ik dat zeggen? Het mag een beetje onafgebroken lijnen mogen het zijn. Het hoeft niet allemaal op elkaar aan te sluiten. Dat is juist leuk, dat houdt je lijnwerk ook een beetje speels. En zo vullen we het eigenlijk op. Dus nu we zeker zijn van oké, daar moeten de vormen echt zitten, kunnen we ook zo meer detail aanbrengen. Dus hier zit dan ook een vorm, zit daar zo in. Ik zal even wat meer inzoomen, dan zie je ook meer het lijnwerk wat ik doe. Nou, je ziet dat hier ergens een kleine bolling zit. Nou, dat betekent gewoon een klein cirkeltje. Daar gaat hij zo naar beneden. En dan een kleine ronding zit daarop. Een beetje zoals een slokkenhuisje. Om dat er zo in te staan. Dat zit ook weer aan de andere kant. Je ziet dat er nog een extra stukje zo zit. Dus die tekenen we zo mede in. Nou, hier ongeveer zit dan het andere sierstukje. Met die ronding weer erbij. Tweede slakkenhuisje. En je ziet ook, je hoeft het niet echt perfect te doen. Het is gewoon echt de suggestie wekken. Hier weer die cirkel. En ik doe hem een beetje zo de randjes nog eromheen. Als je dit storend vindt, dus die hulplijntjes die we gebruikt hebben, kan je dat natuurlijk gewoon uitgummen. Dus ik pak mijn gum erbij. En ik gum even die hulplijntjes weg, dat het straks niet in je tekening weer te zien is. En zo gaan we het gebouw eigenlijk verder af. Je ziet ook dat hier een klein platformpje zit. Aan de andere kant ook. Daar zien we wat meer zo van de zijkant. Dan gaat deze wat schuiner zo naar beneden. En je ziet ook, je kan natuurlijk ook gewoon afwijken van je schets. Hoeft niet per se dat je precies je schets over gaat trekken. Hier komt weer een kleine ronding. Weer zo'n slakkenhuisje. En dat gaat ook naar de andere kant. Gaat het ook door. En weer een andere slakkenhuisje erbij. En deze lijn die wordt dus met elkaar verbonden. Zo, op deze manier. En hier komt het raampje, komt hier bovenin. Op de zijkant, je ziet ook dat ik mijn lijn dus ook een beetje, ziet er een beetje bibberig uit, maar dat zorgt wel juist voor een beetje karakteristiek in je tekening. Nou zei ik ook, als je alles zo recht toe recht aan doet, dan wordt het heel strak. Dit geeft iets meer leven. Ik zal hem even ietsjes recht houden ook voor jullie. Nou, dat doen we ook aan de andere kant. Dat zetten we gewoon aan. Weet zeker dat dat daar moet komen. Daarom is schetsen dus ook gewoon heel belangrijk. Dan weet je zeker, oké, zo ongeveer, daar komt het. En daarna kan je alles dus wat meer aanzetten. Nou, nu heb ik deze plekjes aangezet. Dan gaan we ook nog wat meer details erin aanbrengen. Want hier hebben we deze boog, zoals je zo kon zien op de foto.
Die heeft wat flink wat schaduw daar ook in zitten. Dus ik zet het ietsjes aan zo. En als je het al aanzet, dan zie je ook dat het wat meer naar voren komt. Fijne avond ook, Tineke. Succes met het helpen. Leuk dat je even meekeek. Hier tussen die boog en het raampartij, daar zitten nou ja, een soort van kleine witte blokjes. Dus die kunnen we ook voorzichtig zo erin schetsen. Ik zal even inzoomen, dan zien jullie dat weer iets beter. Gewoon heel zachtjes. Dus er zit er eentje in het midden, er zit er eentje aan de zijkant en ook eentje aan de andere zijkant. En daar zit ook weer zo'n wit tussenstukje. En dat doen we voor elk gevelstukje. En het is heel erg leuk om zo naar gebouwen te kijken. Zo'n beetje die details op te vallen. Er zit hier nog precies zo'n wit klein blokje daarboven. Ook weer hier. En aan deze kant is hij weer wat forser. Dus dat schets je er gewoon in. En het hoeft niet precies, maar gewoon dat je een beetje dat gevoel van die blokjes krijgt. Nou, er zitten hier weer een paar tussen. Ook weer aan deze kant. Dan hebben we hier de raampartij. En je ziet ook dat die ramen dus, dat er eerst een randje boven zit. En ook wat meer aan de zijkant, dat er ook weer een randje zit. En aan de onderkant. Dus dat schetsen we er gewoon ook al eventjes in. En aan de andere kant ook. Al een beetje die ramen zo eruit komen te zien. Nou, daaronder zitten weer van die blokjes. Precies dezelfde manier, weer eentje in het midden. Eentje aan de zijkant. Eentje aan de andere kant. En hier zit weer zo'n leuk tussenstukje. En dat doen we hier boven ook weer. Zo breng je langzaam dus die details erin. Hier zit ook zo'n tussenstukje. En hier weer een aantal witte blokjes. Dat is toch eigenlijk wel heel mooi, hè? Hoe ze die gebouwen zo maakten. Dit gebouw is ongeveer zo rond de 16e eeuw is deze gebouwd. En Zwolle stikt ook echt van die mooie oude huisjes. Wel heel tof. Mocht je er ooit zijn, kijk vooral even in de stad. Ja, Inkpot. Heel bekend huisje. Dicht bij jullie ook in de buurt. Inkpot zit ook in Zwolle. Vandaar dat het daarvoor ook bekend voorkomt. Hier gaan we ook weer die raampjes erin schetsen. Deze zijn ietsjes langer. Hier zie je ook dat, dat er een klein tussenstukje zit. Dat de bovenste ramen, die had het niet. Dus dat schetsen we er ook gewoon even in. Gewoon rustig aftasten. Dan hebben we hier nog een paar witte blokjes. En hieronder, tussen die gevel en het raampartij, zitten ook nog kleine boogjes. Nou, dat schetsen we er gewoon ook in. Alles erbij. Het maakt niet uit als het ietsjes anders loopt dan hoe het er in het echt eigenlijk uitziet. Je ziet wel hoe het zo ongeveer loopt. Dan ga ik die gevel ook eventjes aanzetten. En als je wat meer van die details erin hebt gezet, dan zie je al dat het meer tot leven gaat komen. Dan hebben we hierboven ook nog
4 witte blokjes. En dan hebben we zo wel al die kleine details zo aangebracht. Volgende stap, wat ik zelf heel fijn vind, is om alvast wat donkere stukken erin te zetten. En dat is vooral bij de ramen. Wat ik doe, is eigenlijk met mijn grafietkrijt. Ik zal hier bij het bovenste raampje even beginnen. Je ziet dat daar 4 kleine zwarte vlakjes in zitten. Dan kan je heel erg Piet Luttel gaan doen, maar juist met dat krijt is het heel fijn om gewoon zo op deze manier de zwarte raampjes erin te zetten. En dat kan je later, als je dat toch wat rechter wil hebben, zou je dat later nog met het potlood nog eventjes bij kunnen werken. Nou, hier zitten 3 raampjes naast elkaar en onder elkaar. En dat vul je gewoon zo op deze manier in. En doordat alles niet heel strak en gedetailleerd is, vind ik juist heel erg leuk, wordt heel karakteristiek. En zo vul je eigenlijk de rest van de raampjes, vul je ook. En urban sketching is juist dat het lekker snel mag gaan. Natuurlijk op de koude dagen dan wil je helemaal niet zo lang zitten. Dus het is heel leuk om op een snelle manier toch het gebouw weer te geven. En het is leuk om zo nieuwe dingen te ontdekken, ook in je eigen stad. Leuke plekjes of gebouwen. En zo op ontdekkingsreis te gaan. En ook gewoon lekker je ogen over het gebouw te laten glijden. Te kijken, wat voor details zitten daar nou in? Hoe ziet het eruit? En door het invullen van deze donkere vlakken eigenlijk als het ware. Ik zal straks wel even uitzoomen, maar dan komt het echt al heel mooi tot leven. En het grafietkrijt is wat grover. Dus je hebt zo heel snel je vlakken eigenlijk al ingezet. Je ziet ook als het nu wat meer uit gaat zoomen. En als je dan het geheel kijkt, ziet het er al gelijk alweer heel leuk uit. Hier hebben wij 3 donkere vlakken in zitten. Schets ik er nog even in voordat ik het helemaal donker ga maken. Als je toch verkeerd gaat, ja, dan heb je het al helemaal donker. Het is toch wel ietsjes lastiger om uit te gummen. Dus eerst even erin schetsen. Raampartij maak ik gewoon helemaal donker. Ik hou mijn grafietkrijt wat schuiner. En zo kan je wat sneller het hele vlak eigenlijk zo opvullen. Hoe harder je drukt, des te donkerder die ook wordt. Voor nu ziet het er al goed uit. Dan hebben we daarnaast de raampartij. Er zit hier dus een donkere cirkel zit hierin. Zo, aan de zijkant. En dan hebben we de deur. Dan kan je nog een klein vlakje open laten voor het glas. Die doe je dan ietsjes lichter. En er zit nog iets opgeplakt, een klein papiertje. En dan hebben we de andere zijkant van het gebouw. Nou, we hebben dus die kleine die kleine luikjes eigenlijk wat daar zit. Dus dan kan je ietsjes zo, een beetje zo aanzetten. En dan heel lichtjes zo eroverheen gaan. En zo hebben we ons eerste luikje. Ik krijg een vraag van Paula. Is die dikke potlood ook grafiet? Ja, dit is een grafietkrijt. Dit is eigenlijk volledig grafiet. Dus je kan eigenlijk hele vlakke
gewoon gelijk al zo mee tekenen. Het is wel zo dat je wat viezere handen ervan kan krijgen. Maar dat is helemaal niet erg. Dat is juist goed. En deze heb je dus ook in verschillende hardheden. En waar ik nu dus mee bezig ben is het 4B grafietkrijt. En dit heb je dus ook in potloodvorm. Die heb je in de 9000 serie de normale potloodvariant of in de jumbo variant. Dus de iets groter uit kluit gewassen broertje. Kun je die dikke lijngrafiet ook makkelijk uitgummen? Ja, zeker. Kan je makkelijk doen. En natuurlijk als je het wat harder hebt aangezet, is het wel wat moeilijker. Ik zal je wel een klein stukje laten zien. Dus als ik het heel lichtjes hou, of als ik het wat meer aanzet. Als je het wat meer aanzet, zet je natuurlijk iets meer kracht. Maar je ziet ook, lichte variant is zo weg. Donkere variant. Zie ik nog wel heel lichtjes. Dus dat is wel waar je rekening mee moet houden. Dus als je heel hard drukt, dan kan je nog wel een beetje een aanzet zien. Gaan we terug naar de luikjes. Die kan je gewoon heel snel eigenlijk opzetten. De linkerkant is ietsjes donkerder dan de rechterkant. Zo kan je net even wat meer schaduweffecten inbrengen. En ook weer lichtjes eroverheen strijken. Dan vul je het zo op. Dan nog een kleine raampartij. En zo hebben de luikjes eigenlijk al te pakken. Dan zit hieronder dus nog een lijn. Die zet ik ietsjes meer aan. Gewoon als schaduw. En dat doe ik ook hierboven. Ook nog een lijn. En hieronder ook. Zo. Nou, dan gaan we door naar dit gedeelte. Dit zijn die luikjes erboven. Dat is ook flink donker. Dus dan zet ik ook weer mijn potloodje iets meer aan. Dat je gewoon iets wat donkere vlakken eigenlijk creëert. Even kijken, hier zit nog die zuil. Die zet ik ook even aan voordat ik daar overheen ga. Dit is het verkeersbordje. En hier zitten nog die hele lage ramen zitten hier dus nog onder. En dat is de paal. En hier komen die bordjes nog. Zet ik ook iets meer aan. Gewoon niet al te secuur werken, dat hoeft helemaal niet. Hierachter zitten nog die luikjes. Nou, doe ik een klein vlakje, donker. En een luikje ernaast. En zo heb je de suggestie al van extra raampartij erbij. Ik zet ook het lantaarnpaaltje nog iets meer aan. Hier doe ik een klein stukje zo heen en weer, dan heb je dat onderstuk. En hier de lantaarnpaal zelf. Ik zal er even uitzoomen. Je kan het natuurlijk ook met houtskool doen. Het zijn allemaal hele leuke materialen. Grafiet kan je natuurlijk ook heel erg goed uitvegen, maar houtskool nog meer. Dus als je wat donkere vlakken wilt doortrekken, dan kan je het heel gemakkelijk. Bijvoorbeeld deze kant van het gebouw, die maken we straks ook wat donkerder. Als je dat met houtskool doet, dan kan je er gewoon een beetje lichtjes overheen wrijven. En dan krijg je al een mooie houtskool toon eroverheen. Die straalt nog even iets aan. Nou, zo ben ik wel, ziet er op zich, de opzet ziet er al wel goed uit. Nog een Marja IJzerman, waarmee kan je een grafiettekening het beste fixeren, zodat het niet meer afgeeft? Nou, je hebt allerlei verschillende soorten fixeermiddelen. En je hebt ook speciaal voor grafiet of ook fixeer dat voor meerdere materialen dus beschikbaar is. Zijn eigenlijk allemaal wel goed om ook voor houtskool te gebruiken of voor grafiettekeningen.
Dus ik zou gewoon naar een kunstwinkel gaan en daar vragen naar fixeer. En dan ja, kijken wat ze in het assortiment hebben. En dat is vaak wel goed om te gebruiken, zodat je werk inderdaad niet meer afgeeft. En met houtskool, nou ja, niks moet natuurlijk. Het is wel goed om je werk te fixeren, anders dan geeft het af. Op de kunstacademie fixeerden we het eigenlijk niet. Als je in een boekje werkte, dan klapte je het dubbel. En dan was het juist heel mooi hoe dat afgaf, of hoe dat afgeeft aan de andere kant van de pagina. Kan je weer een ander werkje zo eroverheen maken. Maar als je echt wil dat als je eroverheen gaat, dat het niet uitveegt, dan zou ik het wel echt gaan fixeren. Want anders is het zonde. Heb je een hele mooie tekening gemaakt en dan gaat iemand eraan zitten en dan veeg je het zo uit. Dus als je echt wil dat het goed blijft zitten, altijd fixeren. Nou, we hebben nu de grote plakken hebben we erop staan. Nu ga ik de aquarel grafietpotloden erbij pakken. En ik heb dus de HB, de 2B en de 4B. En je kan dus de potloden rechtstreeks op het papier aanbrengen. Het dak is wat donkerder. Nou, die kan je dus zo op deze manier kan je die al inkleuren en wat donkerder maken. En aquarelgrafiet is heel fijn, want je kan het eigenlijk gebruiken als normaal grafietpotlood. Ik was even vergeten dat ik links ben. Ja, dat is ook wel een dingetje hè, met grafiet of met houtskool. Als je er dan overheen veegt, is het weg. Dus een goede tip is ook, als je ergens werkt en je hebt bijvoorbeeld dit gedeelte opgevuld en je moet daar zijn, doe dan even een klappapiertje eroverheen, dus zodat je daarop kan leunen. Dat je niet je werk uitveegt. Dat is zonde. Maar wel goed bezig, Wilma. Dit is mijn waterpenseeltje. Deze vul je op met water. Die draai je ook. Vul je dus op met water. En die blijft water geven. Dus ook ideaal als je op pad gaat. Lekker op straat wil gaan tekenen. Stop hem in je tas met je aquarelpotloden. En je hebt altijd dus water bij de hand. Hier zie je ook hoe fijn het is om dit zo uit te vegen. Het droogt wel ietsjes lichter op. Dus je kan wel verschillende lagen eventueel toe aanbrengen als je wat donker wil. Monique zegt, je kan ook haarlak gebruiken om te fixeren, toch? Dat kan. En ik merk dat veel mensen dat wel doen. Alleen, er is één dingetje met haarlak. Kijk, stel je voor, je hebt een heel mooi werkje en die geef je aan iemand weg. En je hebt het met haarlak gefixeerd. Als je het ophangt in het zonlicht en de zon die schijnt erop, dan kan het dus zijn dat je papier dus zo'n vieze gelige tint krijgt. En dat komt dus omdat je toch haarlak hebt gebruikt. Dus als je iets wil fixeren, zou ik echt aanraden om toch materiaal te kopen wat speciaal daarvoor bedoeld is. Dus ja, dat is nog wel een goede tip. Om toch wel het juiste materiaal aan te schaffen. Ik zal even het papier ook pakken. Ik gebruik zelf een aquarelblok van Kangaroo. Deze is ook roomwit. En deze is 300 grams. En 300 grams is best wel fors papier. Kan dus best wel wat water ook hebben zonder dat het echt gaat bobbelen. En momenteel gebruik ik eigenlijk ook de achterkant. Die is wat gladder. En je ziet ook de aquarelgrafiet, dat vloeit heel erg mooi. Vloeit dat ook wel uit. Nou, stel je voor je hebt een klein schetsboekje. Als je niet al te veel water gebruikt, dan kan je dus met die aquarelpotloden ook gewoon lekker in je schetsboekje daarmee aan de slag. We hebben net op het dak de kleur toegevoegd. Wat ik ook vaak doe, is een klein paletje maken. En ik pak daarvoor eventjes de HB, het HB-potlood. Ik doe het nu op papier. Dat kan. Als je afvalpapier hebt, dan kan je het daarop aanbrengen. Wat je ook kan doen, is een klein stukje plexiglas bijvoorbeeld even opschuren. Want dit pigment
blijft die ook opliggen. Je ziet ook, ik heb hier bijvoorbeeld heb ik al pigment opgenomen. Nou, dit ben je kwijt. Als je het op zo'n plexiglas plaatje bijvoorbeeld zou doen, dan kan je echt al het grafiet wat je erop hebt gezet, kan je er nog heel goed afhalen. Dus dan doe je gewoon wat langer met je materialen. Even kijken, dit is de HB. En dan doe ik ook nog een stukje met de 2B. En wat ik ga doen, is ik ga bepaalde vlakken in het gebouw wat donkerdere tinten geven. Ik ga met mijn waterpenseeltje over het paletje wat je net hebt gemaakt. En omdat dit dus water blijft geven, wordt het steeds wel wat transparanter. En zo kan je bijvoorbeeld de voorgevel van het gebouw, ik zal weer even inzoomen, kan je dus zo een tint geven. Zorg er wel voor dat je die witte blokjes een beetje uitspaart, anders is het zonde. Toch die witte elementen van het gebouw. En zo kan je heel gemakkelijk toch kleurtinten in je werk aanbrengen. En dit zorgt er natuurlijk ook voor dat die witte gedeeltes van dit gebouw, zoals die witte omlijsting van de ramen, dat die gewoon net eventjes iets meer eruit springen. En het hoeft ook allemaal niet heel secuur. Je kan gewoon heel snel gewoon eroverheen. Om zo tint aan je gebouw te geven. En het glimt heel erg voor mij voor het licht, dus ik zie het niet zo heel goed. Jullie wel hopelijk. En zo vul je dat gewoon heel langzaam. Zo op. Dit gedeelte is ietsjes donkerder. Dus daar pak ik mijn klein beetje van de 2B pak erbij. Dus ik pak gewoon een klein beetje op. Ik smeer het ook ietsjes uit, dat het niet te donker wordt. En zo ga ik over het bovenste gedeelte. En je kan dus altijd nog weer extra kleur toevoegen. Stel je voor dat je zegt van nou, het is nog nat. Ik wil toch dat dit gedeelte nog ietsjes donkerder wordt. Pak je gewoon weer wat meer op. En je brengt zo die extra kleurtint aan. Ja, een oud kunststof snijplankje is zeker een goede tip, Monique. Die had je me al gegeven inderdaad. Ja, dat is zeker goed. Bewaar je oude snijplankjes en gebruik die. Het is ideaal gewoon om langer van je materiaal te kunnen genieten. De andere kant van het gebouw doe ik ook met de 2B. Die is ook weer net weer ietsjes donkerder dan de voorkant. En zo kan je heel snel eigenlijk kleur toevoegen. Het leuke is, het hoeft allemaal niet zo heel secuur. En zo heb je toch heel snel een leuk extra kleurtintje. Spoel hem wel even goed uit als je, als je van de ene kleur naar de andere kleur gaat. Anders neem je toch een andere tint bijvoorbeeld mee. Ik zoom even uit. Nou, zo zie je al dat je je gebouw al zo goed en leuk hebt weergegeven. Ik doe hier nog een extra streepje zo erbij. En die gevel. Je kan altijd nog eroverheen gaan. Het aquarelgrafiet is zorg wel dat het eerst goed droog is voordat je er overheen gaat. Dus krijg je een beetje wat meer structuurlijntjes. Als je dat natuurlijk heel leuk vindt. Dat kan ook. En met het grafietkrijt kan je dus nog wat grotere stukken gewoon heel lichtjes eigenlijk zo inkleuren. En zo de straatpartij erin zetten. En dan kan je dus net zoals met, je ziet al, grafiet is heel erg goed uit te wrijven. Kan je zo de stoeppartij, kan je nog zo erin vegen. Nou, en hoe langer je zit, des te meer detail je bijvoorbeeld nog kan toevoegen.
Maar zo heb je toch al heel leuk een opzetje van een gebouw. Dan heb ik nog van Annette, wat is het verschil tussen aquarel grafietpotlood en de Albrecht Dürer? De aquarel grafietpotlood zegt al, het is grafiet. Dus werkt in grijstinten. En de Albrecht Dürer, dat zijn allemaal aquarel kleurpotloden. En is ook heel erg leuk om met urban sketching, om dat in je werk te gebruiken. Maar het leuke is, wij gaan over 2 weken, gaan wij dus aan de slag met de Albrecht Dürer aquarelpotloden. Dus als je daar meer informatie over wilt hebben, dan zou ik zeggen, kijk over 2 weken naar de volgende livestream. Want dan gaan we beginnen met de introductie van de Albrecht Dürer aquarelpotloden. Maar dat is eigenlijk het grote verschil. Albrecht Dürer kleur, aquarel, grafiet is grijstinten. En meer grafiet ook. Het leuke is dus ook, dit kan je dus echt als grafiet inzetten. Dus je hoeft het niet met water te verdunnen. Maar het kan wel. En zo kan je dus nog kleine details erin doen. Zoals bijvoorbeeld, kijk, ik heb nu de 2B vast. Nou, dit was een niet parkeren. Dat kan je er nog inzetten. Nou, er staat ook nog tekst bij in. Maar als je al een kleine golflijntje erin zet, lijkt het wel een beetje op tekst. Nou, deze heeft ook nog een klein beetje een kleurtintje. Dus die vullen we nog een beetje zo lichtjes op. En dan zat hier nog een klein bordje met voetgangers. Ook met een beetje tekst. En zo heb je in grove lijnen alles al neergezet. Dan heb ik nog Inge, die zegt, komt er ook een pastelthema? Wij gaan al het materiaal van Faber-Castell gaan wij behandelen. Dit was de laatste sessie van grafiet. Over 2 weken gaan we weer beginnen met aquarel. En daar zitten dan ook weer een paar sessies aan vast. En zo stappen we steeds door naar een ander materiaal. Dus ik zou gewoon zeggen, hou het allemaal in de gaten. En kom vanzelf tevoorschijn. Nou, dit hebben we gehad. Nu hebben we nog het leuke gedeelte. Nou, alsof dit niet leuk was. Dit was ook heel leuk. Maar ik heb hier een potje. En hier zitten alle deelnemers in. Ik ben jullie allemaal afgegaan op Facebook. Degene hebben het waarschijnlijk wel gezien. Ik heb alles heb ik geliked. En heel erg leuk om te zien hoe veel mensen gedeeld hebben. Wel de deelnemers die het openlijk gedeeld hebben, die heb ik wel eruit gepakt. En ook heel leuk om te zien wat voor een tijgers jullie allemaal getekend hebben. Dus super tof. En leuk dat jullie allemaal zo goed meedoen. Een van deze deelnemers, die gaat dus de grote aquarel, of niet de aquarel, de grote grafietset winnen. Dus ik ga hierin grabbelen. En ik kijk naar voor, dus ik kan niet zien hoe, wie of wat. Allemaal spannend. We moeten eigenlijk een drumroll. En graag gedaan. Ik vind het heel leuk om jullie zo allemaal tips en tricks te geven. Ik heb er eentje te pakken. Tum, tum, tum. De winnaar van de grote aquarel, dat is, tum, tum, tum. Even kijken hoor. Oh, wat spannend dit. Waar zit de opening? Hier zo. Het is geworden Anke Evers. Woe! Anke, ik weet niet of je kijkt, maar als je ons een bericht stuurt even via Facebook op Faber-Castell, dan zorgen we dat het zo snel mogelijk jouw kant op komt. Ik wil de rest allemaal heel erg bedanken voor het meekijken. Leuk ook voor jullie reacties.
Ik vind het fijn om jullie wat te leren. En hopelijk, als het weer kan, leuk om in de stad gewoon lekker te tekenen. En ik zou het zeggen, doe het ook. Het is heel erg leuk om te doen. Je leert er heel veel van. Thanks mam voor je lieve reactie. En dan wens ik jullie allemaal een hele fijne avond toe. En tot over 2 weken weer. Dus fijne avond. Tot de volgende keer.